Hey, we pakken in het fjouwerkantje, lezen heel volle bal. We zieken al hier in je baltje op en dan gaan we rennen in het fjouwerkant met de bal. Oh ja, dit. Ja? Ja, dat is waar. Actie. Ik bij Broeksterwouden in Dan Waard pakken ze de training weer op naar de vakantie. Dit weekend zijn de eerste wedstrijden weer op het programma. De oude weken hebben ze druk west om alles van elkaar te krijgen. We hebben in deze materiaal nog eens netten in de goaltjes, 9 goaltjes, beleidingen boeten om het veld. We hebben wat de meisjes met kunstgaseren. Dus dat hier ook nog wel wat even tarering. Nou ja, ik denk ook gewoon vrijwilligers, maar natuurlijk ook een jongen worden met trainingspak en al dat soort dingen. Alleen in principe kunnen we snel met de bekerwedstrijden los. Een soort nij spul dus, maar wat verhoor het dan ook krijgt. Kun je me dat vertellen? Niks. De veldjes willen lietser. En met de vrije trap meest indribbelen. Ja, dat weet ik net. Het alleen nog de veldjes willen liedje maken, maar ik de teams. Zo komt de speler meer onder de bal en krijgt hij of zij een betere techniek. En, ik net onbelangrijk, Prutten scoren, prutten juichen, prutten spelplezier. Nou, dat past perfect op ons nieuwe beleidsplan plezier in ontwikkelen. Dus wie stemmen er absoluut mee in. En dat is uiteindelijk het leukste wat er is, scoren? Ja. Dribbel, dribbel. Goed zo, en hou de bal dicht bij je, want dat had alle daar gezegd. Dribbel, dribbel. de KNVB zet gong achter de verhorings, maar daardoor komt er een soort op de club zoon. Alleen de tiert die het mij zich meebracht, hier van nu is nog wel een ierke Oebrugge kent dat we in ieder geval wat meer speling hier om alle dingen goede padden te krijgen. Dus alleen, het was wel redelijk onder druk. Ja. Dus vreed om fjouwerroer trainen we weg. Ja. Ja? Ja. Is iedereen er dan weg? Ja. Zeker weten? Ja. Nemen we de Reinek bij mij?